aan het staren donker van. Prachtig. Heel erg bedankt dat we vertellen wou. Succes over daar met de Singeranje Show. De meesten ben er al heel zien. Dus die binnenland de boel klaarzetten voor helemaal goed. Alle gaan hier de mensen, want het is hier heel erg gezellig. Ja, beste mensen, dat was het programma Evenbeelds op locatie vanuit de Parijse Toneel. Alle gasten die meegewerkt hebben, ook zo bedankt. En zelfs ook mijn mede-presentator Leendert Nauta. Heren van de techniek bedankt. Wat een prachtige week is hierin aan de set. Zo zie je maar weer, met dan de schouders eronder, dan kun je heel wat werk verzetten. Wij houden op, maar hier is ook gedaan nog van alles te beleven. Dus blijf je zitten of kom nog even langs. Ik sluit door met de woorden van Jet Salon. Wij zien Piet zijn eigen taal versmied, raakt zijn diepste wezen kwijt. Na je weet in de wereld evenbeelds dan met Klaas Danker. Mijn naam is P. Stienstra, alleen het hand daar bedankt. Ik zou zeggen met Beelds en Groentes en aan Kiekers. Ja, precies. En die verwijderen. Hier 16%, ik kom even. Heel aardig. Ja, dat weet ik, ja. En dan uit van het leeg. Oh. Elke serie nice en heeft te doen met alles wat er maar speelt. Dus Jonge of startende ondernemers, let op. Maak een vliegende start met perfecte huisvesting in Dronrijp. Op zoek naar een mooi kantoor of een productiehal met lage huurprijs en easy in, easy out? Kijk op mfbc.nl. MFBC, daar start je mee aan de A31 in Dronrijp. Lekker durian. Heerlijk, durian. Wie is dit durian? Durian Posma van DE Catering in Franeker. De specialist voor overheerlijke buffetten, hapjes, salades en nog veel meer. Kijk op dejcatering.nl voor het hele assortiment aan culinaire.